sneeuwklokjes, wie kent ze niet, deze zinnenbeelden van de prille lente. Als het niet te koud is en er geen dik pak sneeuw ligt, kunnen sneeuwklokjes januari en februari omtoveren in prille lente. In de verborgen stadstuin staan ongeveer 200 verschillende soorten en cultuurvariëteiten. Alle sneeuwklokjes zijn wit, maar de variëteiten onderscheiden zich in het blad, de hoeveelheid tekening in de bloemen en de vorm van de bloem. We kijken eerst naar de bladstand. Bij één type staan de blaadjes recht tegenover elkaar en dan vlak, zoals bij het gewone sneeuwklokje. Bij anderen zijn de blaadjes aan weerskanten naar buiten toe opgerold of omgevouwen, zoals bij het geplooide sneeuwklokje. En tenslotte is er een groep met in elkaar gevouwen bladeren. Het ene blad omsluit het andere. Bijvoorbeeld bij het glanzend sneeuwklokje en bij het groot sneeuwklokje. We beginnen met het gewone sneeuwklokje, Galanthus nivalis. Galanthus is Grieks voor melkwit en nivalis betekent wit als sneeuw. Nou ja, wit. In feite zijn sneeuwklokjes kleurloos. Lucht weerkaatst het invallende licht in alle richtingen, waardoor wij het als wit waarnemen. Als je sneeuw samenperst, krijg je ijs. Fijn geknepen sneeuwklokjesbloemblad is doorzichtig, glashelder, doordat de belletjes lucht tussen de bladcellen zijn weggeperst. Parelwit of helder als kristal, in ieder geval is dit wel het meest algemeen voorkomende sneeuwklokje in bossen, parken en tuinen. Vandaar haar Nederlandse naam gewoon sneeuwklokje. Grote vlekken, kleine vlekken of enkel twee groene stipjes op elke binnenste bloemslip. Soms ontbreekt het groene merkteken, zoals bij Anglesey Abbey. Er zijn ook typen Galanthus nivalis met groene tekening op de buitenste bloemslippen. Dat kunnen enkele streepjes zijn, zoals bij Elfin, maar ook een groene waas, zoals bij Greenish, of groene punten aan de uiteinden, zoals bij Galanthus nivalis viridabitiae. Een andere groenpunt, Galanthus nivalis charlockii, is onmiddellijk te herkennen aan haar lange gespleten schutblad en wordt daarom ook wel ezelsoren sneeuwklokje genoemd. Dit sneeuwklokje werd in 1868 door de Duitse arts Julius Charlock gevonden in de Nahevallei. Hier in de tuin staan naast de gewone en de witte ook enkele exemplaren van een albino charlockie, de hier ontstane Lady Charlock. Treintje Gosker schreef het volgende gedicht. Het sneeuwklokje en de tuinman. Verlegenheid is wat men ziet als in de winterzon de sneeuwklokjes gaan luiden. Een tuin vol maagdelijke bruiden, melkwitte jurken in het voorseizoen. De tuinman kan zijn ogen niet geloven en hurkt, nee, legt zich bij een bruidje neer. Hoe teer zij is en nog gesloten. Morgen komt hij weer. Dan spreidt zij haar rokje open, wiegt haar klokje, klingelt zacht. De hele nacht heeft zij gewacht op de tuinman. Ze wil meer. Ze wil zijn ogen vullen met haar prilheid. Hij wil haar tederheid bewaren in zijn blik.
De camera zegt klik en eindigt zo haar klaarheid die nu voor altijd vast ligt in die ene digitale bit. Het geplooide sneeuwklokje, Galantus plicatus, dankt haar naam aan de bladvorm. Dit sneeuwklokje, afkomstig uit het gebied ten noorden van de Zwarte Zee, Roemenië en Turkije, is al enkele eeuwen in cultuur. Galantus plicatus subspecies plicatus heeft binnenste bloemblaadjes met één merk dat in een enkel geval praktisch de hele binnenkant groen kleurt. Galantus plicatus colossus bloeit al in januari en is makkelijk te herkennen aan haar grote bladeren. Colossus heeft twee bloemstelen, een grote en een kleinere. Een elegante plicatus hybride is Sally Passmore, die lange bloemen heeft waarvan de binnenste bloemblaadjes voor het grootste deel zijn bedekt door een groene vlek die naar boven toe meestal steeds vager wordt, alsof het groen zich oplost. Ondanks een virus in haar korte brede blad dat plat op de grond ligt, is Galantus plicatus augustus een gezonde tuinplant die snel grote pollen kan maken. Ook aan de bloemen is ze makkelijk te herkennen. Opvallend zijn de buitenste bolle bloemblaadjes met de textuur van een golfbal. Markant is Galantus trim, waarbij de buitenste bloembladen de tekening van de binnenste bloemblaadjes hebben overgenomen. This house is more than 100 years old. This garden is 25 years old. Og haven er 25 år. A part of the tree, of course. Mm. Og nogle af træerne er så selvfølgelig først fra den tid. Well, under the Luxton. Okay. Det er ikke for.
Det er imponerende, at han har fået med det her. Ja, jeg håber, at vi må se til sommer. Ja. Het grootsneeuwklokje, Galanthus alwesii, heeft forse bloemen en brede blauw-grijs-groene bladeren die aan de basis in elkaar gevouwen zijn. Ook dit is een nogal variabele soort, genoemd naar de 19e-eeuwse ornitholoog en plantenverzamelaar Henry John Elves, die de eerste bolletjes vanuit de Turkse bergen mee naar Engeland nam. Galanthus alwesii geeft in tegenstelling tot de meeste andere sneeuwklokjes de voorkeur aan plekjes waar het hele jaar door veel zon komt. De goed doorlatende grond mag zomers best een beetje uitdrogen. De bloei komt het vroegst op open plaatsen waar de uitstraling van de temperatuur niet wordt gehinderd door een bladerdak en waar de bodem in de herfst goed kan afkoelen. Enkele vormen van het groot sneeuwklokje zijn komeet, Cedric's prolific en sikkel. Opvallend groen zijn de bladeren van het glanzend sneeuwklokje. De meest algemene van de twee, Galanthus woronowii, heeft lichtgroen blad, terwijl dat van de zeldzamere Galanthus icariae meer donkergroen is. Het merkteken beslaat bij Galanthus icariae minstens de helft van de binnenste bloemblaadjes. Bij Galanthus woronowii is die vlek altijd kleiner. Beide sneeuwklokjes zijn uitstekende tuinplanten die zich makkelijk zullen vermeerderen als ze op een humusrijke plek in de halfschaduw staan. Galanthus gracilis, het slanke sneeuwklokje, heeft bijna grasachtige blaadjes die sterk zijn gedraaid als een kurkentrekkertje. Galanthus ricehensis heeft stevige, porseleinachtige bloemetjes met klassiek honingmerk en matgroen blad. Meestal minder makkelijk om te houden zijn de gele sneeuwklokjes. De blonde vormen hebben meestal enkel een bleekgeel merkteken, zoals bij blonde Inge. De klokjes van de Sandersea-groep hebben ook een geel vruchtbeginsel. Galanthus plicatus Wendy's Gold heeft een groot olijfgroen-geel merkteken op de binnenste bloemblaadjes. Galanthus plicatus Primrose Warburg is een behoorlijk sterke, duidelijk gele sneeuwklok. Een heel eigen charme hebben de gevulde sneeuwklokjes met extra binnenste bloemblaadjes. Flore Pleno wordt al sinds 1703 gekweekt en is de voorouder van vele gevulde sneeuwklokjes, zeer variabel en makkelijk verwilderend. Al sinds 1938 is Pussy Greentips in cultuur, makkelijk herkenbaar aan de groene punten aan de buitenste bloemblaadjes.
walrus spant de kroon met haar buitengewoon lange en smalle, meestal groene buitenste bloemblaadjes die wel wat doen denken aan de tanden van een walrus. Blueberry tart is een sneeuwklokje met opgerichte rozetjes vol groene binnenste bloemblaadjes. Dit ooit door Gert-Jan van der Kolk als platgeslagen vlieg tegen het raam getypeerde sneeuwklokje kijkt je recht in je gezicht als je ernaast ligt. Ook de laatbloeiende bloemetjes van Fluff kijken je aan, maar de buitenste bloemblaadjes vormen een soort klauwtje. In de jaren 40 en 50 van de vorige eeuw bracht de heer Greatorex te Norwich stuifmeel van Galanthus nivalis flore pleno aan op Galanthus plicatus. Dit leverde diverse regelmatig gevormde dubbelbloemige sneeuwklokken op, waarvan hij de meeste de naam gaf van vrouwelijke personages uit het werk van William Shakespeare. Een redelijk vroege bloeier met zeegroene bladeren is Galanthus hippolyta, die niet hoger dan 15 centimeter wordt en waarvan de binnenste bloemblaadjes een omgekeerde hartvormige tekening hebben. De buitenste bloemblaadjes hebben soms een groen tipje. Een van de grootste Greatorex doubles is Jacquenetta, met haar dikke gedrongen, perfect symmetrische bloemen waar veel groene tekening in zit. Het lijkt erop dat Greatorex met een volgende reeks kruisingen bezig was die hij de namen van Griekse goden wilde geven. Dionysus is daar een voorbeeld van. Door het geringe aantal binnenste bloemblaadjes in de rozet zijn de bloemen van dit vroegbloeiende sneeuwklokje tamelijk open en los. Ze lijkt behoorlijk op een van haar ouders, Galanthus nivalis flore pleno. Een spontane dubbele is de Ierse laatbloeier Galanthus helpoe. Te herkennen aan haar vijf buitenste bloemblaadjes en de keurig regelmatig gevormde binnenste bloemblaadjes. Deze dubbele Galanthus plicatus is gevonden te Riverston door James Hill Poe, die deze sneeuwklok vanuit het eetkamerraam van zijn pastorie onder een walnoot zag staan. Een dubbele Galanthus alvesii variëteit monostictus is Galanthus Lady Beatrix Stanley, die zich van de andere dubbelbloemige sneeuwklokjes onderscheidt door haar omhoogstaande zeegroene blad en tamelijk kleine bloemetjes. Alle bloemblaadjes hebben twee minuscule, wat dik uitgevallen kommaatjes aan weerszijden van de inkeping. Galanthus Richard Ayres, met haar dikke, al dan niet complete X-tekening op de binnenste bloemblaadjes, is genoemd naar de head gardener van Anglesey Abbey, een tuin in de buurt van Cambridge waar veel verschillende sneeuwklokjes staan. Sneeuwklokjes zijn zeer variabel en er ontstaan telkens nieuwe vormen waarbij het vaak niet duidelijk is wie de ouders zijn. De oude cultuurvariëteit Galanthus atkinsii is een zich makkelijk uitbreidend sneeuwklokje met mooie, min of meer kegelvormige bloemen op stevige stelen. Karakteristiek zijn de langgerekte buitenste bloemblaadjes. Ook Galanthus Bertram Anderson heeft mooi gevormde bloemen. Galanthus S. Arnold wordt door velen als het sneeuwklokje gezien. Opvallend zijn haar heldere, heerlijk naar honing geurende bloemen op lange stelen. De buitenste bloemblaadjes zijn groot, maar korter en meer convex dan die van de meeste andere sneeuwklokjes, waardoor de bloemen mooi rond en compact zijn gevormd. Dit sneeuwklokje is genoemd naar de Schotse tuinier en plantenverzamelaar Samuel Arnott, die
die deze plant eind 19e eeuw naar de al eerder genoemde Henry John Elves stuurde. Meer dan 100 jaar geleden selecteerde James Allen twee toevallige en bijzondere kruisingen, vermoedelijk tussenvormen van Galanthus alvesi en Galanthus plicatus. Beide kregen namen van Britse mythologische helden. De een heeft bijna geheel groene binnenste bloemslippen, Galanthus merlin, en de ander, Galanthus Robin Hood, wordt wel vergeleken met een soldaat op wacht. Door de korte steel zit haar bloem dicht tegen het schutblad aan. De tekening op de binnenste bloemblaadjes heeft een duidelijke X-vorm. Ding Dong lijkt qua tekening op de Robin Hood, maar heeft langere bloemen die anders gevormd zijn. De tekening van Galanthus imitatio lijkt een nabootsing van die van Robin Hood, maar dan met breedaard vervagende, opgeheven armen. Dit sneeuwklokje is afkomstig van de Agnietenberg, waar Thomas à Kempis in de 15e eeuw zijn Imitatione Christi schreef. Ver van het schutblad, onder een hoek van 45 graden, wiegen de elegante bloemen van Galanthus magnet op ranke stelen. De tekening lijkt op die van de gewone Nivalis. Galanthus rakini is een hier gevonden mooi regelmatig gevulde vorm van magnet met een kersen aan steeltjes motief op de binnenste bloemblaadjes. Karakteristiek is de klokvormige stand van de buitenste bloemblaadjes, waardoor de bloem iets van een lampionnetje heeft. Bij Rakini Greentip ligt een groene waas over de buitenste bloemblaadjes. Kleiner dan een centimeter is het elegante bloemetje van de in Windesheim gevonden Galanthus Geert Grote, met een vlekje bij de basis en een vissenstaart of groen vleugelmoertje aan het uiteinde van de binnenste bloemblaadjes. Galanthus Wasp is een ranke verschijning met smalle buitenste bloemblaadjes. Robuust en mooi geproportioneerd zijn de bloemen van de laatbloeiende Galanthus armine met hun karakteristieke tekening. De Ierse laatbloeier Galanthus imok heeft grote bloemen op tamelijk korte stengels. Zij is genoemd naar de viering van de lente. Imok is de naam van het Keltische feest waarop het wakker worden van de natuur en de terugkeer van vruchtbaarheid na de winter wordt gevierd. Als praktisch alle sneeuwklokjes zijn uitgebloeid, nemen de andere bolgewassen het over en is de lente losgebarsten. Thank you.